Godje net. Ja. Ik ben heel benieuwd hoe het deze man vergongen is, de aanroende nacht. Zullen we zien dat ze er nog binnen? Luwe, Pieter. Hey, Nou, die herinnert die in. Ze zullen die man wezen. Arnold, ik denk dat ze achter de caravan zitten. Want ze moeten de vuurkoer branden houden vanzelfs. Zullen we maar naar achter, daar? Tuurlijk, wij gaan naar achteren. Hey, als we naar achteren rennen, kan ik de meesten thuis vertellen dat ze op omroeplive.nl het ik al hier heel goed volgje kennen. Dus lukt het net op Skobbe de Bonk, omroeplive.nl. Hé Jeanette, maar ze had zelfs al een kook gekregen. Ja, prachtig nou. Het is toch net een leeuwen? Hé, Luwe Pieter. Ze staan bij de vuurkoor. Nou, hier is gelijk, Jeanette. Hey Pieter, dat brandt nou mooi, maar s'nachts liep het me dat nogal een probleem. Hoe zwaar is het er nou voor dat ze s'nachts net zo vaak uithoest? Nou ja, we doen er sowieso wat huthoutblakken op, hè. Die branden wat langer. Oké. Nou ja, en ik ging er wat op lezen vanzelf, hè. Had ze vannacht al slipt aan? Nou ja, je 11 jaar en toen gaan we het wekker eigenlijk, hè. Het natuurlijke wekker. En nou ja, toen ben ik hem raar, heb ik wat blakjes opgegooid. En nou ja, je 11 nog maar een keer. Nou, toen had Liewe doen aan. Ik zei dat we dat maar de hele nacht was. Maar die huthouten blokken, Ja, daar heb je hem dus wel belang bij. ja, daar kennen we wat van broeken, ja wel. Hey, ik zag daar ik een hele mooie tafel staan. Je wil dan net zeggen dat je hem dat juist er al kregen ha. Ja, wees, dat hebben we gekregen. Dit is Zullen we even dit is de sjemmen? helft maar. Er is nog vol meer. We kennen dat in de Karawijnberg. Ja, van alles en al wat. Jo, lekker een Ricky Hiel van oude jager. Hier buikens kwamen ze van onbetierd al mijn jongens uit. Tijdens Nou. gewoon koffie. Ja. Dus het is echt super dat je hem dit samen mogelijk gebracht hebt. Ze denken dus wel goed om je. Ja, heel goed. Dit is meer dan even prikken hier. Maar dit ziet er prachtig uit, hè? Maar als ik hier nou zo aan het roeken ben, dan begin je hem al wat te roeken. Pieter, nou hier is het door dat vrouwenske van die. Dat is graag weer zijn worst. Maar als ze die 6 sneuver omkrijgt, dan denk ik net dat dat volle worden zal. Nee, dat denk ik niet. Nou ja, we zijn al druk aan de gang. Ik heb al een paar oproepen dingen, want ik wil eigenlijk even een douche bouwen. Dus ik heb hier al een gieter staan. Dit is je? En het shuttle zit, ik zou er wel een beetje Ja. erbij pakken. Dan, zo, dit ben nog maar een paar onderdeel. Maar ik Ja. wil graag wat CLS na. Dan kijk ik even naar het timmer in. Dus meisjes, alsjeblieft brengen wat balkjes en wat CLS'jes en zo. Ja, en wat schroevenboel, hè? Dat wil ik even aan hier. Nee. Nou, als er nou een reducer nou voor de televisie zit en die had wat CLS niet hok lezen, nee, wat schroeven. Spring op een fiets in een auto en breng het je zo gauw mogelijk hier, want die man wil douchen. Alsjeblieft. En Ja. man, ik heb een vraag. Heb je hem eigenlijk al dat echte skobber de bon gevoel? Nou ja, we hebben wel een beetje het gevoel als zitten we in het glazen huis. Maar ja, er ontbreekt nog iets, hè? Een feestje of iets dergelijks. Een feestje, Luwe, wil je hem een feestje? Wij zouden je graag van de jongen aan heel soort mee kunnen willen. Juist er weer al een hele ploeg, maar daar kennen we volle meer bij. En dan willen we graag echt een mooi feest bouwen, een mooi levende muziek erbij. Helemaal mooi. Hé, maar dat vind ik wel een mooie. We kunnen we de meesten thuis net oproepen om hier jong een hoerenzoon te komen. Maar muziek, Nou, van alles en al wat. En wist wat ze dwam hadden? nou? Neem nou zelf wat eten en wat drinken mooi. Dat soort er prachtig wezen. Een band die het joen oefent. Jongens, wij stellen gratis rondte beschikbaar. En ik hoop dat hier honderden mensen komen. Kom naar de Duzem, kom naar Skobber de Bonk. En we maken bij deze man een echt Skobber de Bonk gevoel ervan. En van mensen die net weten wat het is, onder wie te haven. En Liewe, ik heb wel eens wel zin in een glaasje melk. Wat ook? Ja. Hé, Pieter, Malke, dat is zo mooi. Dan kunnen we mooi oergaan naar het filmpje van de dag. Je zag hier een 3,5-jarige echte Friese dubbeldoelkool. Een kool die wij graag, staat er hier steeds, zien willen. Een kool met een geweldige hechtemaat, een geweldige mooie lengte. Je ziet de melktekens, een malke die trialt echt nog van gas en heer en kool. En boven dat, deze kool, die spreekt me verschrikkelijk aan, omdat er zo'n prachtige, mooie, sprekende Friese kop heeft. Prachtige, mooie, lange stut. Alles wat een Friese kool heeft. Hey Nico, zo is dat naar mij, hè?
Verstandswijs, ik moet maar de kool naar de keuring ta. Dus kool staat hier te goed om vast te doen. Nou dan net. Gepikeerd zeker? Man, helemaal geen verstand van gij. Arnold, heel mooi dat filmpje, maar wat had het nou eens maar reducing te krijgen? Nou, Jeanette, wist u net dat de FRS het Fries Rundvee-stamboek in Reduzum opricht is? Nou, als reducer door ik het eens net eens te zien, maar ik weet dat er een monument bij de bushalte staat, maar dan houdt het eigenlijk wel op. Nou, wist wat ik zo mooi vind? Toen hiest het juist door die pilk en Ja. toen moest ik opletten. En toen zeiden ze tegen mij, die is in het hart van Friesland vallen, in Reduzum. En het is toch prachtig dat on die Oerisselse stritwij, dat daar de grote treien Romestien had, werd het Fries Rundvee-stamboek in 1879 opgericht is. Dat is En zelfs later het paardenstamboek. Die boeren die kwamen er bij elkaar en zo is het echt een vrolijk verneemde Frieske keierstamboek ontstaan. En wist wat ik nou benijd naar ben? Nou? Als soks ik in Reduzum bewarenbleur is. Een plakje. Nou weet ik dat er in Reduzum wel een archiefgroep is. En dan heb ik Henk te zitten jongen. Want Henk is natuurlijk de expert op dat gebied. Henk, zou je erbij komen, kennen? Om eens wat te vertellen over de archiefgroep. Hey Henk, Ja. kun je eens Arnold, vertel- wacht je nou even. Laat Henk nou eerst even zitten, man. Henk, kom erbij. Goeie, Nou, Henk, ja. kun je eens vertellen wat nou zo'n archiefgroep in Reduzum ooit doet? De archiefgroep van Joerdendij die beheert en bewaardert alle archieven van de Fjouwerdwarpen, Reduzum, Friesidaad en Eren. Henk, wat beheren en bewaren je hem dan zo onder oren? Wij hebben in de rest van de jaren een hele grote notulenboeken gekregen, kastboeken, ledenlisten en dat soort dingen. Maar ooit dan leidt het overal en nergens op zolders. En als die mensen die dat eerder diend hebben, bewaard hebben, als die komen te versterken, dan zou je de volgende generatie van aardpapier, gooi maar voort. Nou leidt alles mooi in Squallen. We hebben destijds vanuit Squallen starten, vooruitoriëntatie, geerkunde, een heel mooi geerkundeproject. En Squallen, en als Squallen erachter staat, dan ben je keerman. Dan hast wat in de hand. Squallen promoten dat spul. Wij kregen hele mooie kosten, wij kregen een romte en daar kon het hele spul in bewaren blijven. Dus alle verenigingen die konden hun goed broeken, dan weet je in elk geval zeker dat zoks voor het nooit in bewaren blijft. Nou, heeft het door squallen, Henk. Juist er hier we squallen hier. Ik ben toch wel benijd. Sint-Wurg, hebben de jeugd en de jongeren nog belang bij het bewaren van spul van vroeger? Ja, wist, er zijn altijd mensen die zeggen van, haast ik wat van het oude huis, want ik wil die topgevel wel graag nooit zien. Of haast ik wat van uw Spaak en Beppe, want ze zijn zoveel getrouwd, of weet ik het wat, het is zoveel Lien dat dit of dat west had. Kunnen wij even zien in het archief zien, maar altijd wijzen. En Henk, ken dat Sint-Wurg ik, zat we hier nou zo mooi prachtig online binnen via de computers. Ken ik via internet? Oh, heer jong. Wij hebben alle trefwoorden die er binnen, vanuit al die foto's en die teksten die er binnen, maar ik uit de boeken mooi. Al die trefwoorden die hebben wij op internet staan. Dus de mensen die zorgen eventjes, ieder wat van mij bij, dan melden ze dat even bij u en dan gaan wij even naar Squallen of dan hebben wij een boek in Squallen en dan kunnen ze alles inzien. Maar je kan best wel in de gaten hebben dat wij al die foto's en al die notulenboeken net digitaliseerd hebben, alles. Dat is net het waar. Daar moet ze even komen. En je zin vanzelf altijd hier bevaar. Binnen ik al een protte meesten die bij hem komen binnen, manoeuvre vragen over We krijgen de meest heel wijze vragen, maar het is heel vaak zo dat er een reden is om te komen van ik ga dit of dat jongen of weet je hem daar ik iets van of ik ben heel nieuwsgierig naar dat of dat. Nou, ja, zulke mensen die komen del en ja,
er weer Kwartlien, weer de man die kwam hier langsrijden, die moest naar Ljouwta en die heet meneer Romers. Nou, en die kwam hier terug het dorp en die moest, die wou weten, wat die namen van hem, ik een relatie hier met de Treien Romers misschien. Dat Wist is wat ook ik die- prachtig vind, Henk? Nou heerst ze niet over het monument, maar wat betekent nou eigenlijk dat monument daar bij die bushalte? Dat bedoelt die jouw stoeltjes die te staan. Maar Dat zijn wel mooie Henk, stoeltjes. dit is de laatste vraag die te stellen. Wie maar even Ja, ja. verder. Oké, dat zijn die jouw stoeltjes die te staan. Dat zijn die worden broek dat stoeltjes, maar uiteindelijk ben het die jouw boerkes die in elkaar roer zitten en die praten over dat prachtige Fries café, over de kei en die praten over wat jij er west had en zo wat. Het zijn jouw stoeltjes, maar ze zitten er zo mooi in over elkaar. Het symboliseert jouw boeren. Nou, het is wel mooi dat ze het uitloopt, want zij hier ik dat monument in elk geval nog nooit bezonnen. Ik zal er de oren keer even mijn oren eigen naar zien. Nou, maar dat weet ik. Dank u wel, Henk. Maar dat weet ik. Want wat weer een prachtig verhaal hoe zo'n archiefgroep. Maar steeds ja, Wat nou? komt daarom. Daar komt wat om. Oh nee, Jeanette. Ik jij hier dus dat deze man zelfs met zwemvluizen naar bed gaat. En dat hij zijn eten krijgt uit de zuurstoffles. En één ding weet ik zeker, deze man nemen ze de doeker. Hey, doeker, Maar, ga je dit hier achtervoen? als je even wat maakt erin het zit, los. jong. Wat zou je erin zetten? Nou, dat is net de leeuwen. Wat ze zien, dit zijn al je bekers van Kai. Hey, maar er zit, ja, er zit Oh een joh, bal. maar ik zal je wel voor vertellen. Dit zijn natuurlijk die bekers die het broek binnen bij die laatste veekeuring die we weer gaan hebben. Doet het FRS opdoekt is in de 90 jaren. Toen hebben we hier nog op Treien Romers een grote veekeuring gehad. En daar zal dit de prijzen wel van wijzen. Maar als dit nou nog niet hier in het wetter leidt, dan kan ik nog in hoe vaak had de gemeente van u zeggen dat ze win Ja, leeggeloud had. Nou, dit is toch prachtig. Henk, ik vind dit een hele mooie afsluiting van die speteermedaille uit het archief. Wij willen dit graag aanbieden en we hopen dat het archief daar hier wat mee kan. Nou, Nee, we maar zijn mooi. hartstikke wees mooi. Tegentank. Ja, Dank u nou, wel, dankjewel. Henk. Meesken, dan denk ik dat we nou overgaan naar Jeanette. Ja. Jeanette, zul je hem uitleggen over de bakfiets. De bakfiets is een dagelijks veromkerend item. En Jeanette zal hem nou uitleggen hoe de bakfiets werkt. ik zal je hem inderdaad uitlezen hoe de bakfiets werkt. Of de bakfiets, eigenlijk nemen we de energiefiets vanzelf. En het gaat door energieopbrengst, want ja, Reduzum, Dwarsum. We hebben in Reduzum een aantal zonnepaneel. En dit nummer staat voor wat de zonnekracht van Jood opbracht had. De fietser die hier aan komt, het is met deze hele grote kabel verbonden naar dit kastje. En daar komt vanuit de liefkracht vanzelf. En de liefkracht wordt onwezen met deze wiezer. Je zeggen juster dat het heel dreig hier en dat die wiezer dus zakken naar de 20. Als laatste hebben we de wienkracht, onze dus dwarfsmoenen. Nou, die had dus Jood 324 kilowatt opgebracht. En nu ik het toch zo de moenen hou, wil ik Remco en Jeljer hier vast roepen. Heren, want die zitten namelijk in de Moenenstichting. En die zullen dus mooi uitlezen kunnen hoe dat nou precies werkt. Jeljer, du bent er helemaal klaar voor, Sjug. Ik kon in outfit. Ja, nou dat maakt wel klaar. Ik zet hem om dan. Dit is er klaar voor. Ja, nou dan gaan we. Remco, Jeljer, dit gaat vies uit. Het moet je in Wienkracht zien te wezen. Zag het hoe het net? Ons helft het einde net. Ja, nou, rustig gewoon. Remco, beginnen we even opnieuw. Waarom zit er nou precies in de Moenenstichting? Waarom is het even kiezen? Nou, om op die manier wat voor het milieu aan te kennen. En ja, de interesse heen, de techniek die erbij komt te zien. En ik ben er van mijn werk dagelijks van bezig. Dus ja, dat vind ik eigenlijk wel logische stap. Nou, ze staan nog net zo heel lang in de Moenenstichting, maar die bestaat wel al een aantal jaren. Maar wat voor doelstelling ben die destijds uitgezet? De doelstelling is om het dorp op het duur zelfvoorzienend te maken, te maken. Door de windmolen en de 400 zonnepanelen die op de squallen en de kantine en de sporthal staan. 500 zonnepanelen, waar heb je hem die zo hard bij hellen? Ja, die hadden ze toen gekocht, maar de subsidies die er toen in. En, dus, ik geloof wel haast toen panelen gekocht en die ben in het hele dorp op de meeste daken geplaatst. Dus die zonnekracht die komt dus vanuit de Moenenstichting. Ja, ja. Vooral die zonnepanelen die door op plaats binnen. Ja. En de dwarpsmoenen, dat brengt natuurlijk ik geld op. Hoe zeg ik als reducer dan al wat van waarom?
Nou, dat geldt dat investeren wij in dwarszame projecten voor het dorp. Like als de LED-verlichting in het zwemmen en de LED-lampenactie die we een periode in hebben. En wat voor actie ga je hem nou nog in, Remco? We gaan nu een actie voor de HRE-chattel. En dat is de chattel die ik stroom opleveren kan. En die kunnen we dan collectief inkopen. En voor de meesten die daar interesse hebben. Dus het is misschien wel mooi om als laatste dan een oproep om reducen te doen. Vies net? Ja. Dan pak een camera. Nou mensen, ga je interesse in een HRE-chattel of een andere HR-chattel, dan kun je me contact opnemen met de Moenenstichting. Nou Jeljer, top die, want dan is het volgens mij hartstikke keurig in het groene bleur. Dan zet ik hem nou stop, oké? Arnold, voor die. En dan is het nou tijd voor... Dankjewel. Ja hoor, daar is die weer, de prijsvraag. Hey, Jeannette. Ja. Ik ben heel benieuwd als je alweer een vraag bedacht hast. Nou, ik heb, wie is dat stukje dat ik hierheen doe, heb ik alweer een vraag bedacht. Dus die heb ik. Oh, prachtig. Nou, vertel. Was hem nou al? Ja. Nou, let op, meesken. Mijn hokkerline gong de ko naar de keuring. Dus de vraag voor jou, mijn hokkerline gong de ko naar de keuring. Het antwoord kun je besturen naar kijkersvraag@reduzum.com of naar 06 42 02 6 8. Kijkersvraag@reduzum.nl of 06 42 02 6 8. Prachtig. Hey Arnold, ik wil nog wel even wat zeggen over dat sms'en, want ik jaren van Jeroen dat er een hele prachtig goede antwoorden stuurt ha, maar dat ze hun namen er net bij zijn ha. Dus als je echt die ballon veert winnen willen, mag je natuurlijk ook wel even je namen erbij nemen. En wat ik belangrijk vind, mensen, je moet erom denken, je hebt on te marcheren, tolle woorden. Hey, Jeannette, Ja. ik wil nog één bij de man zijn, want volgens mij hier zijn ze nog een glas molken. Oh ja, dat is een goed Tino, plan. is mooi? Wij gaan mooi even naar die man toe. Oh, dus wat bots ik al bij het hek op. Hey man, Och, maar Sjen, och heren, ze hebben molk al klaar. ja, maar die ko even Sjen, dat is vanzelfs diezelfde ko die het naar de keuring west had. En net als mij had ik nog een prijs doen. Hey Pieter en... Maak hier zo goed melken van je man. Smaakt het die echte malken? Ja, heerlijk. Ja? Er zit ik gomos wat in, dat haast kreeg die en dan, Luwe. Ja, nou ja, je vroeger worden zo dat... Net verleerd. Ik ben het net verleerd, ja. Nee, dat vind ik wel. Dit zit er tegen bij tegen uit man. Maar wij willen weten, wat zou je hem nou nog aan het Skobber de Bon gevoel precies dwaan willen, zodat wij jong en morgen bij hem komen dat je echt het Skobber de Bon gevoel hebben. Nou, van de jongen natuurlijk het feest. Dus al je komen verwacht je minimaal 100 man. Dus al je komen, man band, hartstikke gezellig. Oh, en die CLS'en, die ben ik nog net kamer in uitsturing, hè? Dus die CLS'en had ik nog nodig, maar Ja, schroeven. die mag ik echt haar voor mijn douche, want ik, ja, het begint echt te stil. Ja. Pieter, Dus, daar hebben we aan de gang gaan. Ze willen morgen kleren hebben. De douche en van jong willen we nog feest vieren en al dat soort dingen. Jeannette. wij gaan een uur naar de TDS. Groep 8, die sluit je het al. Groep 8 van de TDS. It's all people want het, want misschien even
is je examen. Mijn thuis is hier voor altijd weer. Thomas net terug, ze is nog maar was de worst. Maar ik blijf hier voor altijd. Ja, weer voor eeuwig. Hier het duizend. Maatje die mij net droog.